Van harte welkom bij weer een nieuwe podcast. Het is 1 mei, dag van de arbeid. En ja, zoals goed geaarde socialisten zoals wij zijn, Tom, van harte gefeliciteerd met 1 mei. Hè? Ja, dus eindelijk is het weer zover, hè? Eindelijk ons feestje. Ja, het is, nou ja, goed. Hey, waar gaan we het allemaal over hebben? Misschien ook even goed om even te vragen aan iedereen of we goed te verstaan zijn, of het beeld gewoon allemaal gewoon goed is. Dan weten we dat in ieder geval ook allemaal gewoon werkt. Dus laat het eventjes weten in het commentaar of we goed te horen zijn en te zien zijn. En nou, waar willen we het vandaag over gaan hebben, Tom? Nou, ik wil het in ieder geval over de goud-zilver ratio hebben, want daar is nu iets aan de hand wat niet zo heel vaak is voorgekomen en alle vorige keren is daar een uitslag uitgekomen en daar wil ik het toch wel even over hebben. Ja, we staan zo boven de 100, hè? En ja, gemiddeld genomen rond de 60. Dus ja, dan zou je kunnen verwachten dat zilver gaat stijgen of goud gaat dalen. In het verleden was het zo dat zilver ging stijgen. En natuurlijk, er kan daarna ook alweer een daling van alles ontstaan. Maar het verleden leert ons dat als die ratio boven de 100 uitkomt, dus 1 ounce goud is meer dan 100 ounces aan zilver, dan gaat zilver daarna stijgen. Want zilver is een vertraging, heeft het. Dus eerst gaat goud omhoog, daarna gaat zilver omhoog. En de trend van mensen die meer naar goud en zilver toe neigen, die is nog steeds gaande. Dus ik verwacht ook wel dat beide edelmetalen verder in prijs gaan stijgen op dit moment. Deels natuurlijk omdat de dollar en euro minder waard worden, met name de dollar. Maar deels ook om in te halen, want in feite is goud eigenlijk ietsje te goedkoop geworden in de loop van de tijd. En dat is met zilver helemaal het geval. Dus dan loopt het weer in. En dan gemiddeld genomen zie je dat goud en zilver evenveel koopkracht houden, maar dat loopt nooit 1 op 1 gelijk. Nee. Ik heb hier ook even de grafiek neergezet en hier zie je inderdaad ook dat gemiddeld genomen, zeg maar even over de afgelopen 25, 30 jaar, de koers van goud ongeveer 60 keer zo duur is ten opzichte van zilver. En nu zitten we echt wel gewoon op boven de 100. En ik ga niet voorspellen, maar de vorige keer toen hij in ieder geval op 80 kwam, zakte hij weer terug naar de 40. Hier ging die van de 80 naar rond de 30. Hier hebben we natuurlijk een forse stijging gehad, wel een daling, niet helemaal. Dus het is niet een zekerheid. Maar historisch staan we zo meestal, is goud 60 keer duurder dan zilver. En nu lijkt het dus echt wel gewoon duidelijk bovenaan de bandbreedte te zitten. Heeft ook wel te maken natuurlijk met het feit dat Trump wel belasting wil heffen op zilver, omdat het een industrieel metaal is. En goud natuurlijk niet, dus daar zit misschien een onbalans in. Maar ja, in heel veel zaken hebben we gewoon zilver nodig. Hè? Als geleider in allerlei elektronica wordt zilver nog steeds gewoon gebruikt. Dus ja, ik verwacht in die zin, als er meer elektronica geproduceerd gaat worden, wat ik wel verwacht, dan zullen we waarschijnlijk wel gewoon de situatie houden dat zilver. Ja, als ik kijk naar wat is nou de reden dat goud omhoog gaat. Met mijn internetverbinding. Ik weet niet of jij me nog kan horen, Tom. Ja, ik hoor je. Waarom goud omhoog is gegaan, heeft onder andere te maken, naar mijn idee, met een enorme vraag naar fysiek goud in de Verenigde Staten. Want Trump heeft aangegeven, ik wil dat in Fort Knox gekeken gaat worden of het goud er wel is. Nou, het goud was er niet, want het goud is al een onderpand geweest voor dit en voor dat. En dat is 100 keer onderpand geweest. Dus het goud was er niet. Afgelopen maanden, weken, is er een enorme hoeveelheid aan fysiek goud naar de Verenigde Staten gebracht om die controleurs van Trump straks te laten zien van, kijk maar, daar ligt goud. En ja, dan weet je nog steeds niet van wie de goud is. Dat is nou eenmaal zo. Maar Fort Knox lag zoveel goud niet meer in. En dan moet nu dus even snel voor de bühne waar goud naartoe. Dus daarom is er heel veel vraag naar fysiek goud vanuit de Verenigde Staten geweest. Er is heel veel aanbod van fysiek goud uit Rusland. Want Rusland drijft nu op in feite de goudvoorraad die ze jarenlang hebben verzameld
om een situatie zoals we nu in Rusland hebben, om die het hoofd te kunnen bieden. Dat betekent namelijk, je hebt weinig inkomsten voor je overheid, dus vul je dat aan met de goudvoorraad die je dan opmaakt. Dus in die zin zie je nu dat het goud aan het verschuiven is. China heeft ook nog steeds dat ze goud vragen, maar ook China weet van ja, maar onze economie die gaat een klap krijgen en wij hebben straks goud nodig om dan ook het probleem te kunnen oplossen. Dus in die zin is dus de goudprijs, waarom die zo hoog was, is mij wel duidelijk. En als goud zo duur is, dan zie je dat met name de kleinere consumenten zeggen van nou, dan koop ik wel zilver, want dat is minder duur. En vandaar dat die vraag naar zilver gaat komen. Plus, ja, we hebben allemaal onze telefoons en dingen. Er zitten allemaal stukjes zilver in, omdat het een hele goede geleider is. En ja, de vraag naar zilver is gewoon groot en blijft groot. Dus in die zin heb ik gewoon wel hoop dat goud en zilver voorlopig wel gevraagd blijven. Ja, zilver wordt ook wel eens het poor man's gold genoemd. Hè? Dus als je nou niet genoeg geld hebt voor goud, dan koop je gewoon zilver. Een andere, wat ook wel eens vaak wordt genoemd als goud, is Bitcoin. En Bitcoin, nou ja, ik weet niet of is dat het digitale goud, zoals het soms wel wordt genoemd. Ik weet dat jij daar anders in zit dan ik. Maar ik vind het wel interessant. Bitcoin lijkt in ieder geval weer op weg richting de $100.000. En als je het omrekent, er was ooit eens een keer een meneer en die had honger en die bestelde een pizza en die heeft die afgerekend met 10.000 bitcoin. Dat was een Laszlo Hasniak. En die, ik denk dat dit er nu wel een klein beetje spijt van heeft, want dat is 10.000 bitcoin keer 100.000, dan kom je dus op $1 miljard uit. Dus je hebt dus gewoon voor $1 miljard van een pizza besteld. Dus ja, dan moet je wel heel veel honger hebben. En volgens mij kun je gelijk aardige pizza-ketens tegelijk opkopen in plaats van één pizza. Dus, maar jij bent volgens mij niet zo enthousiast over het digitale goud, hè? Nou, ik zie het niet als digitaal goud. Ik zie wel dat die trend omhoog gaat. En dat is logisch, want die gaat nog heel veel hoger komen. Want nu gaat Jan en allemaal bitcoins kopen. Maar ik geloof er niet in dat bitcoin de munt van de toekomst gaat worden. En ieder voor zich moet dat zelf weten. Maar ik stop daar geen groot geld in. Ik heb wel wat geld zitten in crypto's, in crypto-index. Maar niet zodanig dat ik zeg, erg veel. En wat zou ik daar nou schokkend rijk of arm van worden als dat of omhoog gaat of omlaag gaat. Dus ik heb er wel iets in. Maar ik geloof er nog steeds niet in dat bitcoin het gaat worden. Maar ja, als je daar een ander idee over hebt, dan be my guest en koop die dingen. En wat ik het zelf over wil hebben, die man met die pizza. Ja, als hij de spijt, ik weet niet of hij spijt van heeft. Als hij er toen 10.000 had hij er waarschijnlijk nog wel meer dan dat. En aan de andere kant, hij kon natuurlijk ook niet voorzien wat er zou gaan gebeuren. Als we kijken naar goud, maar ook bitcoin. Een van de dingen wie nu het grote twijfelpunt is naar de toekomst toe, en twijfel mag je tussen aanstekens zetten, is de economie. Waar gaat het heen met de economie? En daarmee hangt dan ook een stukje goud, zilver, maar misschien ook wel bitcoin. We zien nu Volkswagen van de week 37% minder winst. En alle andere autofabrieken die zeggen van ja, we gaan geen verwachting meer afgeven voor dit jaar. Want we weten het simpelweg niet. We weten niet wat de importheffingen, wat voor impact dat gaat hebben op ons winst. En we hebben überhaupt geen zicht op wat de vraag van de consumenten gaat zijn. Want er is nu echt een probleem. Als we kijken naar Amerika, daar neemt de werkloosheid heel hard toe. En de kanarie in de kolenmijn is Las Vegas daar. En Las Vegas heeft al heel veel ondersteunend personeel ontslagen, omdat er gewoon veel minder toeristen komen. Dus ja, die mensen die gaan geen nieuwe auto meer kopen. Maar dat betekent ook dat anderen dan zeggen van ja, ik weet ook niet hoe zeker mijn baan is. Dus het gaat heel slecht met de autofabrikanten. Ik denk dat de Amerikaanse economie is 0,3% gedaald in het eerste kwartaal. We zijn gewaarschuwd. Het gaat nog heel veel harder volgens mij. Ja, overigens, als je meer wilt weten over Bitcoin, ik heb ook een boek geschreven, de meeste van de vragen over Bitcoin en Ethereum.
over zaken zoals een portfolio, hoe je die aanhoudt, hoe je ervoor zorgt in ieder geval, hoe je succesvol kunt handelen in Bitcoin en Ethereum, zonder dat je zelf alle valkuilen hoeft in te lopen. Dan kun je eventjes het woordje Bitcoin achterlaten in de comment. En dan stuur ik je de handleiding, stuur ik mijn digitale boek eventjes toe. Dus dan heb je meestal de vragen over Bitcoin en Ethereum. Dus laat even in de comments het woordje Bitcoin achter, dan stuur ik je die eventjes toe. En ondertussen ga ik dan ook eventjes even een koers laten zien ook van Volkswagen. Ook wel interessant. Heel even bericht over dat. Harm, heel even. Degene die de video bekijken op het Beursbox kanaal, die kunnen dat niet in de comments doen, maar die kunnen in de beschrijving van de video de link vinden waar je alsnog de aanvraag voor alle bonussen kan doen. Want ik zie in de comments onder mijn video op het videokanaal zie ik ook dat ze dat vragen, maar ja, dan werkt het niet meer. Dit is een live opname en als je op het videokanaal kijkt, dan is het niet meer live. Sorry. Hele goede aanvulling. Ik las ook een bericht over Volvo, die in ieder geval ook al mensen gaat ontslaan. Dus ook in Europa zien we in ieder geval de effecten van de maatregelen van Trump, de handelsoorlog al ontstaan. Overigens wat misschien nog wel interessant is als je kijkt naar de koers van Volkswagen. Volkswagen is ook, een autofabrikant, is ook een cyclisch aandeel. Dus als het goed gaat in de economie, dat zagen we na het in elkaar ploffen van de internetbubbel, hebben we hier een mooie stijging gehad van de koers van Volkswagen. Vervolgens was iets van een kredietcrisis of een bankencrisis of een landencrisis. Ik weet niet meer wat. Er waren heel veel crisissen bij elkaar in één keer. En toen daalde de koers van Volkswagen heel fors, van 134 naar de 30. Vervolgens hebben we weer een stijging gezien. Hebben we ook weer gezien dat het economisch allemaal weer goed ging. Tot 2015 weer een forse daling. We hebben ook hier in ieder geval ook gezien ook een virusje wat hier rondwaarde. Daarna ging het economisch weer goed. Maar we zien eigenlijk dat sinds 2021 het economisch toch wel een stukje minder gaat. Als je kijkt naar de koers van Volkswagen, van de 250 nu naar de 80, geeft dat ook wel aan dat het economisch al een tijdje minder gaat in ieder geval. Mensen kopen minder snel een auto en denken, ik rij nog wel even een jaartje door met mijn auto in plaats van een nieuwe te kopen. En dat zijn natuurlijk ook kanaries in de kolenmijnen, dit soort koersontwikkelingen bij de automobielfabrikanten. Ja, helemaal duidelijk. En als we kijken even naar Amerika, daar is natuurlijk Las Vegas, daar is daar de kanarie, maar in Las Vegas is het altijd hoogseizoen. Maar we zien dus dat vooral de toeristenbranche, die gaat enorme klappen krijgen. En dan zie je dat daar echt de klappen nog gaan komen. Hè. En denk aan Florida, denk aan de verschillende Disneyparken, denk aan de natuurparken. Daar gaan heel veel minder toeristen, vooral uit het buitenland, daar naartoe. Dat gaan ze allemaal wel voelen. Nou, die automobielsector, die is eigenlijk over het hele brede vlak is die slecht. Het is niet zo dat daar nog een goede tussen zit. Ze gaan allemaal naar beneden. En jij hebt Porsche voorgehouden, hè? Ja, Porsche gaat ook, wat dat betreft denk ik gewoon misschien beter je geld kunnen stoppen in een Porsche zelf. Hè. Ook al is daar de afschrijving enorm, gaat de koers van Porsche nog harder onderuit. Hè. Zien we 120, nu naar de 44. Dus in een paar jaar tijd gaat het volgens mij nog harder dan de afschrijving van een Porsche zelf. Die natuurlijk al fors is. Tenzij je misschien een mooie klassieke Porsche koopt. Maar het zijn inderdaad wel ontwikkelingen die wel aangeven dat het economisch allemaal net ietsje minder gaat sowieso in ieder geval in Europa. Ja, als beleggers denken van, maar dan koop ik hem nu, want hij is zo lekker goedkoop. Ja, de trend is omlaag. Dus die huidige koers kan nog steeds heel fors omlaag. Dus alsjeblieft, ga niet te snel erin. Want als we naar de beurs kijken en naar de economie, het is nog maar net begonnen, hè. We zien nu pas de eerste keer in Amerika een krimp van de economie van het eerste kwartaal uit bezien. Dat wordt alleen maar erger. Er gaan echt miljoenen mensen in Amerika hun baan verliezen. We hebben als eerste vanuit Deutsche, maar van dan de toeristenindustrie. Vervolgens zie je bij de importeurs dat ze gewoon veel mensen gaan ontslaan, omdat ze niet meer durven te importeren. Dan zie je in de warenhuizen dat allemaal minder gaat. Dus het is allemaal negatief en op de beurs zien we dat nog amper. Dus alsjeblieft, ga niet te snel die beurs in.
Want de koersen daar, die gaan dalen. Dat is tenminste mijn insteek. Dus ik zeg niet dat je alles moet verkopen, maar alsjeblieft zorg ervoor dat je je niet in de vingers snijdt door te veel in de aandelenbeurs te zitten. Nee. Nee, ik denk dat je inderdaad gewoon heel voorzichtig moet zijn, heel selectief moet zijn. Wellicht wel gaat kijken naar, want vroegcyclische aandelen zoals automobielfabrikanten, daar moet je denk ik gewoon niet in zitten. Wat vaak wel dan interessant zijn, meer de defensieve sectoren, zoals de energiesector. En misschien wel eventjes leuk om even nog te kijken wat er gebeurde in Spanje en in Portugal. Daar was in ieder geval ook een forse storing van het energienetwerk. En nou, misschien dat daar nog interessante aandelen tussen zitten. Ik weet niet, heb jij het een beetje gevolgd wat er gebeurde in Spanje en in Portugal? Ja, nog steeds is onduidelijk wat nou de echte reden was. Ik weet niet of dat echt onduidelijk is of dat ze het niet hardop wilden zeggen. Maar naar mijn idee is de reden dat er veel te veel duurzame energie op het net kwam. Het net is natuurlijk al nooit opgebouwd om decentraal energie binnen te krijgen. En dan kwam er natuurlijk in Spanje met mooi weer, komt er een gigantische hoeveelheid aan zonne-energie, komt er ineens op dat net binnen. En ja, dan gaat het op een gegeven moment een keer helemaal mis. En dan is het dat er ergens iets uitvalt en dan ontstaat er een domino-effect. En alles valt dan uit. En uiteindelijk viel heel Spanje, heel Portugal en een stukje van Frankrijk vielen uit. En ik vrees dat we dat de aankomende tijd vaker gaan krijgen. Kijken we naar de Verenigde Staten, want daar is toch wel ook het punt dat ze dat daar hebben. En die zeggen van we moeten kijken naar de baseload. Kijken we dan nu naar Europa, wat zou dan een baseload kunnen betekenen? Nou, dat is kernenergie. Dat je die basis neerlegt. En dat betekent dus dat je met andere energievormen, duurzame energievormen, dat je die eraf moet koppelen op het moment dat het te veel wordt. En we zien nu in Nederland, ik heb daar toevallig hier in mijn woonplaats met een energiecorporatie mee bezig. We zien hier in Nederland dat de wetgeving hopeloos achterloopt. Dat terugleveren, dat is 2027 over. Maar op dit moment, althans die vergoeding, die salderingsvergoeding. Maar we zien ook, als je nu teruglevert en je levert gemiddeld genomen 70% van wat jouw zonnepanelen opleveren, lever je aan het net. Die gebruik je niet zelf. Nou, daar moet je voor betalen. En dan heeft Greenchoice al gezegd, je krijgt een kwart cent per kilowattuur, krijg je ervoor. Maar je krijgt hem ook een boete per jaar. Dus als je veel levert, €600, €675 boete per jaar. En dan krijg je een kwart cent per kilowattuur krijg je dan als vergoeding. Ja, dan gaan mensen straks gewoon hun zonnepanelen afkoppelen. Want dat heeft dan weinig zin. En je moet nu geen batterij kopen, want we weten niet wat die wetgeving gaat doen. Want die wetgeving loopt achter. Dus zolang die wetgeving niet geregeld is, hou je geld zelf, beleg het heel gunstig. Daar heb je meer aan dan dat je gaat investeren in een batterij of zonnepanelen of andere zaken, waarvan je niet weet hoe dat straks fiscaal gaat uitpakken, omdat die wetgeving niet duidelijk is. Dus je kan jezelf vreselijk in de vingers snijden. Als je nu investeert, doe het in isolatie, of doe dat in gewoon een totaal anders iets, leningen bijvoorbeeld, dat je rente krijgt. Maar daar heb je dan meer geld dat het oplevert dan dat je met je energie gaat klungelen. En neem gewoon een vast contract, zodat je niet verrast wordt. Nou, het is helaas zo, en ik zou het graag anders zien, maar ik vrees dat die energiemarkt nog even een puinhoop blijft. Ja, nou ja, en als je kijkt naar de problemen die het veroorzaakt in Spanje en in Portugal, hè, waren zelfs 5 doden te betreuren. Enorme files in de steden, omdat de verkeerslichten uitvielen. Mensen die in de rij stonden bij de geldautomaat. De supermarkten die gelijk leeg, schappen waren gelijk leeg. Dus het heeft een enorme chaos gecreëerd. Dus daarom denk ik, we moeten met z'n allen denk ik wel gewoon goed gaan kijken hoe gaan we die energie structureren. Want ja, we hebben natuurlijk ook wellicht door alles wat er eventueel gebeurt qua cybersecurity. Het kan ook zijn dat er misschien iemand is geweest die heeft gedacht van weet je wat, laat ik eventjes het elektriciteitsnet platleggen. Alles is tegenwoordig natuurlijk gewoon ook te hacken. Dus daarom zijn er denk ik wel voor beleggers ook gewoon kansen om te kijken naar cybersecurity. Maar bijvoorbeeld ook gewoon naar die energietransitie. Die zullen we met z'n allen toch wel gewoon door moeten gaan maken. Omdat we nu helemaal gewoon niet door kunnen blijven gaan met fossiele brandstoffen. Ik geloof niet, peak oil, dat het op een gegeven moment nog heel snel over is. Er is denk ik nog best wel heel veel mineralenolie. Maar qua toekomst denk ik dat er nog heel veel mogelijk is
ook voor Spanje en Portugal, waar in ieder geval meer zon schijnt dan gemiddeld in Nederland, zijn er denk ik best wel heel veel kansen. En ik heb er ook een handleiding over geschreven hoe je dus kunt investeren in zonne-energie. Dus als je die handleiding ook wilt ontvangen, dan denk ik dat daar best heel veel mooie kansen ook tussen gaan zitten. Misschien niet nu, maar misschien wel een aantal interessante aandelen die je goed in de gaten moet houden. Het kaf van het koren kunt scheiden, zodat je op die manier wel op de eerste rij zit op het moment dat, dat er meer duidelijkheid komt over bijvoorbeeld die wetgeving. Want we zullen met z'n allen natuurlijk toch gewoon meer duurzame energie moeten gaan ontwikkelen, lijkt mij. Ja, dat is het trieste, hè, dat je nu dus eigenlijk ziet van die duurzame energie is mogelijk het probleem, hè, want dat net is er niet op voorbereid. Maar uiteindelijk moeten we wel naar die duurzame energie toe. Dus hoe ga je dan voor elkaar krijgen dat je het net stabiliseert en toch die duurzame energie binnen blijft krijgen? Nou, dat is dus het grote probleem nu. Van of enorm investeren in het netwerk, of enorm investeren in batterijen die op het netwerk zitten. Of toch zorgen van, ga nou dat zo aanpassen dat we er geen last meer van hebben. En misschien moeten we wel toe naar een opbouw van lokale netwerken die wel gekoppeld zijn aan elkaar. Want dat hebben we dus gezien dat Frankrijk losgekoppeld kon worden toen er een probleem ontstond. Maar dat je toch meer naar lokale dingen gaat. En ik had het erover met onze energiecorporatie. Van eigenlijk zou je hier in onze woonplaats alle mensen die batterij in huis hebben staan en maar ook een elektrische auto hebben. Het zou zo moeten zijn dat je dan zegt, nou, de woonplaats die zorgt ervoor dat er dan een balans ontstaat. We gebruiken die batterijen lokaal, niet privé, maar lokaal om dus de plussen en minnen weg te strepen. En als je dat dan doet, dan is er veel meer mogelijk. Dan is ook die netcapaciteit veel groter. En nu is het iedereen voor zich. Iedereen wil om 6 uur als ze thuiskomen die auto opladen. En ja, dan gaat het dus helemaal mis. Want ja, daar is die capaciteit niet voor. We zijn namelijk op dat moment ook al aan het koken. Dus dat gaat helemaal mis. En dan zal eigenlijk van hogeraf, of je dat lokaal of landelijk, maar lokaal hadden wij het natuurlijk over, want we zitten hier met een lokale energiecorporatie. Dat je zegt, ja nee, dan bepalen wij dat gaan we niet doen. Die auto kan je niet opladen tussen 6 en 10 's avonds. En op die manier zou je dan een heel probleem kunnen wegnemen. Maar dat vergt enorme investeringen, maar ook een enorme verandering van de wet en hoe we dingen hebben geregeld. En als we kijken naar de partijen in de markt, die zitten niet te wachten op al die veranderingen. En dat is dan die liberalisering van de energiemarkt, die zit nu tegen. Die zorgt er nu voor dat we niet verder komen, want het is niet in het belang van de individuele bedrijven om hier snel een oplossing voor te zoeken, want dan moeten ze heel veel investeren. Dan hebben ze zoiets van, ja, dan laat dat de overheid dan maar doen. Als dat zo'n probleem is, dan moeten jullie dat maar oplossen. Dus die liberalisering, achteraf gezien van de energiemarkt, hadden we niet moeten doen. Nou ja, ik denk met prijzen, en zeker gewoon met de huidige meters, dat je natuurlijk wel gewoon kunt gaan kijken als er heel veel vraag is, dat je op die manier vraag en aanbod op elkaar kunt afstemmen. Wellicht ook weer met een stukje crypto. Ik kan me voorstellen dat met smart contracts je ook energie kunt uitwisselen. Er zijn ook smart contracts voor. Dus ik denk nog wel dat daar een mooie oplossing in het verschiet ligt voor crypto. Maar overigens ook nog even... Als daarover, dan, je zegt crypto, maar eigenlijk zeg je min of meer blockchain. Die techniek erachter. Het is niet het muntje, maar de techniek erachter. Daar ben ik het volledig met je eens. De muntjes, dat is een ander verhaal. Maar de techniek achter crypto, die zouden we heel goed kunnen gebruiken om dus die handelingen te kunnen verrichten. Om dus die compensatie te geven voor het feit dat je zonnepanelen, je batterijen, je elektrische auto inzet voor het grotere goed. Ja, daar zie ik wel wat mogelijkheden. Ja, en ik kan me voorstellen, ik ben nu in het zuiden van Italië. Nou, hier schijnt aardig de zon. Ik weet niet hoe het in Nederland op dit moment is. Maar stel dat ik nu gewoon energie over heb en ik zeg gewoon, Tom, jij hebt misschien nog wat energie wat je nodig hebt. Dan kan ik het aan jou leveren via een smart contract. En dan kunnen we wel via zo'n muntje, zo'n smart contract, dat gewoon leveren. En dan krijg jij ervan uitgaan dat het netwerk inderdaad op dat moment wel stabiel genoeg is dat ik ook hier het kan opwekken en dat jij het kunt gaan gebruiken. Dus we zullen waarschijnlijk wel gewoon op een andere manier moeten gaan kijken. Maar er zijn
ideeën, er zijn initiatieven in die richting. En daarom denk ik dat er op zich best wel heel wat potentie nog zit in die mogelijkheid. Overigens, als je wilt leren beleggen. Tom, je hebt volgens mij ook een heel mooi boek daarover geschreven. Kun je daar misschien even over zeggen? Een mooie, Ja, mooie ik heb een e-boekje geschreven over leren beleggen. En dat is gratis te verkrijgen via beursbox.nl. Ik zal ook in de beschrijving van de video de link daarin zetten. Je kan er gewoon in lezen, je kan hem downloaden, je mag hem weggeven. Dus dat is allemaal vrij verkrijgbaar. Daarin geef ik gewoon aan hoe ik kijk naar beleggen. En ik denk dat dat een heel nuttig boekje is om de goede stappen te maken richting beleggen. Dus wat dat betreft, ik kan alleen maar zeggen, maak er gebruik van, lees het ook. Want het is erg interessant. En als iedereen dat zou gebruiken, dan zou er heel wat minder geld verloren worden op de beurs, denk ik. Maar verliezen kan je nooit helemaal voorkomen, hoeft ook niet. Maar ik denk dat het een goede zaak is. Dus in de beschrijving. Ja, nou ja, en ook als je dit direct wilt ontvangen, laten we eventjes het woordje beleggen achter in het commentaar. En dan stuur ik ook op dat moment gelijk eventjes de link toe. Dus dan hoef je daar verder ook niet naar op zoek. Krijg je die op dat moment ook gewoon automatisch voor mij toegestuurd. Dus ik zie gelijk een vraag ook binnenkomen van. Als je zegt, gaan jullie nog de belastingveranderingen aan die er aangekomen gezien het erfrecht? Ja, ook een hele interessante, denk ik, Tom. Daar is ook het nodige over te doen. Ze willen graag dat je dubbel gaat betalen. Hè? Dus eerst het geld wat je verdient, daar moet je inkomstenbelasting over betalen. Vervolgens koop je daar bijvoorbeeld een huis mee. En als je dan overlijdt, dan moet je daar nog een keer erfbelasting over gaan betalen. Dus stel dat jij nu jouw 40 woningen in jouw erfenis zou moeten overdragen aan jouw kinderen. Ja, dan hebben jouw kinderen waarschijnlijk wel een uitdaging. Want ja, dat heeft toch een behoorlijke waarde. Dus op het moment dat jij dat moet overdragen, dan zit daar aardig wat risico aan op dit moment. Ik weet niet of jij die discussie ook een beetje gevolgd hebt, Tom? Over... Ja, ik sta erin dat het misschien wel een verrassend iets is. Maar als ik kom te overlijden, is mijn vermogen voor de kinderen een inkomenpost waar hun nog nooit belasting over hebben betaald. Wat is hun inkomen dan, hè, wat er komt? Dus ik vind het volkomen terecht dat buiten een aantal vrijstellingbedragen, dat je dan moet betalen als je van mij, ik heb dan nu 28 huizen en 7 appartementen en nog 1 huis hier in Nederland, dus 29 huizen in totaal. Als je dat dan zomaar krijgt en het komt boven een bepaald minimumbedrag, dat je daar dan belasting over moet betalen, vind ik volkomen terecht. Waarom vind ik dat terecht? Wij hebben dat tot nu toe nooit zo gedaan in Nederland. Althans niet echt zo heel veel. En betekent dat rijke families rijk bleven. Dus die rijkdom, daar werd nooit over afgedragen. En dat is ook via trusts en dergelijke is dat allemaal afgeschermd. Dus er wordt nooit belasting over betaald. En dat is een behoorlijk oneerlijk verhaal, want die mensen die hebben daar nooit voor gewerkt. Want dat heeft opa of nog verder terug heeft dat gedaan. Die heeft een mazzeltje gehad, heeft een prachtig bedrijf gehad. En daar leven ze nog steeds op. Ik vind wel dat er een bepaalde vrijstelling moet zijn. Nou, die is er. De meeste mensen zullen helemaal geen last hebben van het erfrecht. Nou, dan moet je er ook niet over zeuren. Maar de rijkeren, ja, die stijgeren. Want ik zal eens wat moeten inleveren van mijn rijkdom. Ja, ik vind dat volkomen terecht dat dat moet gebeuren. Dus in die zin zal ik er misschien anders in staan dan de meesten. Maar juist omdat er zoveel vrijstellingen zijn, zal het voor 90% van de bevolking helemaal niks uitmaken. En die 10% is het volkomen terecht dat ze een keertje echt belasting gaan betalen. Maar goed, zo sta ik erin. Ja, nou ja, ik vind in ieder geval als je er al belasting over hebt betaald, voor het opbouwen, ik wil graag wat achterlaten voor mijn kinderen. Ik vind niet dat mijn kinderen daar nog een keer belasting over moeten betalen, omdat ik er al belasting over betaal. Maar goed, we hoeven het niet altijd eens te zijn, Tom. Dat zijn we ook op het gebied van crypto ook niet altijd. Dat maakt het denk ik ook wel interessant. Ik vind juist dat als ik ook kijk bijvoorbeeld naar de economie. De economie is het afgelopen kwartaal met 0,1% gestegen. Uitgedrukt overigens nog steeds in de euro van 3 maanden geleden. Dus waarschijnlijk is er een economische krimp. De enige sector overigens die is gestegen. Kun je raden welke sector dat is geweest? Waar er wel zeg maar groei is geweest? De overheid. Die is wel uitgebreid.
En ik vind dat juist niet zo'n heel goed idee, dat je op dat moment als een soort van blok aan je been, daarom denk ik ook gewoon dat Amerika een betere kaart in handen heeft dan Europa, omdat ja, de belastingdruk daar lager is, de overheid daar is kleiner. Ik denk dat we namelijk wel een overheid nodig hebben, maar niet eentje die alleen maar aan het groeien is en er steeds hogere belastingen. Want dan kom je uiteindelijk gewoon in een communistisch systeem. En het socialisme, zoals ik in ieder geval er naar kijk, zorgt ervoor dat uiteindelijk gewoon er onvoldoende prikkels zijn om te presteren, om te groeien. Dus ja, ik ben daar zelf niet zo'n groot voorstander van een hele grote overheid en een enorme belastingdruk. Dus ik denk dat het belangrijk is om alles wat je hebt opgebouwd tijdens je leven en je wilt overdragen aan je kinderen en je kleinkinderen, dat ook niet het hele erfgoed, zeg maar, moet worden verkocht. Hè? Stel dat ik gewoon een mooi huis heb gekocht en dat dat verkocht moet worden, omdat mijn kinderen dan eerst belasting daarover moeten gaan betalen. Ja, daarom zei ik al, er is vrijstelling. Hè? Hoeveel miljoen moeten jouw kinderen gratis krijgen? Nou, voor 90% van de Nederlanders zal er geen belasting gegeven gaan worden over wat ze aan erfenis geven. Dus dat maakt het zo gek dat heel veel mensen die in feite daar geen belasting over te betalen, zich hard maken over het feit, dat moet allemaal niet gebeuren. Terwijl ze er geen last van hebben, omdat ze niet genoeg vermogen hebben dat ze er ooit onder vallen. Dus in die zin, je kan ook jaarlijks met een warme hand, kan je ook al overdragen aan je kinderen. Weliswaar niet de grootste bedragen, maar je kan dat er wel doen. Nou, als je daarmee zit van, ik heb zoveel miljoen die ik naar mijn kinderen over wil schuiven, begin dan al heel vroeg met die jaarlijkse dingetjes. En als jij goud in munten hebt, niemand die ziet dat jij dat overdraagt. Dus in die zin, er zijn zat mogelijkheden om het legaal of illegaal te doen. Maar uiteindelijk, als jij enorme miljoenen overdraagt, vind ik het volkomen terecht. Dan de overheid. Je zei, de Amerikaanse belastingdruk is lager. Ja en nee, daar is het niet. Uiteindelijk, aan het eind van het verhaal, maar daar heb ik het eventjes over Biden. Ik weet nu niet hoe het zit met Trump, want dat weet niemand nog. Maar uiteindelijk ben je als bevolking in Amerika net zo duur uit als hier. De reden is, wij hebben die gezondheidszorg er ook in zitten. Daar betalen we ook belasting over. Dat hebben ze in Amerika niet. Alleen die gezondheidszorg, als je hem wil hebben, is die schreeuwend duur in Amerika. Nou, dus ja, dan kan je zeggen, daar hebben we geen belasting voor betaald. Nee, maar als jij gezondheidszorg wil hebben, dan betaal je zoveel eigenlijk dat je zegt, je had beter belasting kunnen betalen. Dan heeft iedereen tenminste gezondheidszorg. Dus onderzoek heeft geleerd dat Amerikaanse belastingdruk eigenlijk nog 1% hoger is als dat die hier in Nederland is. Als je dus gewoon de spullen wil hebben die we hier hebben. Nou, dan kan je wel nog steeds de discussie hebben. Is het dan niet zowel daar als hier te duur? Het antwoord is ja, we hebben te veel. Als je in Amerika kijkt hoeveel politieagenten ze hebben net zoveel politieagenten als inwoners. Dat is overdreven. Maar als er daar een ongeluk gebeurt, moet je niet gek staan te kijken dat 8 politieagenten omheen staan. Daar hebben we die, hè. Moet je blij zijn als er 2 komen. Hè? Dus dat zie je al zo'n verschil. En aan de andere kant hebben wij hier een aantal dingen. En met name natuurlijk bij gemeenten. Dat we ongelooflijk veel mensen aan het werk hebben om hele domme dingetjes te blijven doen. Dus in die zin is het ook wel wat. Amerika heeft weinig ambtenaren. Ja, op federaal niveau. En dat is het grappige. Trump heeft op federaal niveau die weinige ambtenaren die ze hebben, heeft hij ook nog eens een heleboel van ontslagen. Op staatsniveau heeft Amerika heel veel ambtenaren. Wat ik al zei, die politieagenten. Ze hebben veel meer politieagenten dan dat wij hebben. Dus in die zin, het is een ander land. Ik zou er niet willen wonen, want ik vind het anders zo slecht dat ik er echt niet heen zou willen. Maar het is niet beter daar geregeld als dat het hier is. Het is anders geregeld en net zo duur. Ja, ik gelijk eventjes mijn scherm nog eventjes delen. Kom over, even kijken. Wat ik in ieder geval hier zie, is dat de overheid wel steeds groter wordt. Hè? Als je het vergelijkt met 1900, dan zie je in ieder geval wel de uitgaven van de overheid als percentage van het bruto binnenlands product. Dan zie je in ieder geval dat die in Nederland aanmerkelijk hoger zijn, zo'n 50%. Waar het in Amerika, in ieder geval de uitgaven van de overheid, aanmerkelijk lager zijn.
Maar ze groeien allebei. En dat vind ik in die zin niet een hele sterke ontwikkeling. Hè? Waar we in 1900 zo'n 10% van de uitgaven van de overheid, dat we nu ongeveer 50% en het stijgt door. Dus dat we op een gegeven moment gewoon meer geld wordt uitgegeven door de overheid dan we met z'n allen produceren in Nederland. En dat vind ik op zich niet een hele goede ontwikkeling. Nee, mee eens. Hè? Maar het punt is even, dit is een vertekend beeld, omdat bij de Verenigde Staten natuurlijk een aantal dingen daar in de publieke sector zijn gekomen die wij hier nog steeds bij de overheid neerleggen. Dus vandaar dat je het appels en peren aan het vergelijken bent. Aan het eind van het verhaal, de belastingdruk, de druk die je aan kosten hebt, als je dezelfde services wil hebben, die ligt bijna gelijk, ligt 1% hoger in de Verenigde Staten. Althans, dat onderzoek is tijdens Biden's periode gedaan. Ligt daar 1% hoger dan dat het hier lag. Dus dat is bijna vergelijkbaar met elkaar. Maar in Amerika zijn dus heel veel mensen die geen gezondheidszorg hebben, omdat ze dat pertinent niet kunnen betalen. Ja, dat is een hele vervelende situatie. Want stel je voor dat je dan iets hebt. Ja, er zijn heel veel mensen die dan niet naar de dokter kunnen, want ze kunnen het letterlijk niet betalen. En ja, naar de dokter gaan betekent failliet gaan. En dan word je beter. Hè, dus ze maken je beter, maar je bent je huis kwijt en ben je werkloos en dakloos. En dan zie je maar hoe je rondkomt. Dus dat is een situatie zou ik niet graag willen hebben. Ja, ik zie nu die Europese populatie. Dat is een zeer ongezond beeld wat ik hier zie. Harm, een dikke buik waar u tegen zat. Ja, nee, dat is of een kind met een waterhoofd in ieder geval niet heel erg gezond. Want ja, de grootste kostenpost nu is inderdaad gewoon zorg, zoals we dat net zagen. En je ziet eigenlijk dat die bevolkingspyramide heel ongezond is. Dat het vooral de babyboomers vanaf 1945 na 1945 tot aan onze generatie, die hier ook in zit. En als je het gaat terugrekenen, dan zijn er zometeen ongeveer 2 mensen die moeten zorgen voor 1 65-plusser. Waar normaal gesproken die bevolkingspyramide natuurlijk gewoon bovenkant heel smal is. Er zijn maar weinig mensen die 100 jaar of ouder zijn. En een brede basis, veel jongeren. En wat je bijvoorbeeld in Azië ziet. Maar in Amerika en in Europa is dit denk ik wel een probleem wat zich in de komende tijd in ieder geval absoluut gewoon gaat voordoen. Door die vergrijzing, door de hoge kosten van de gezondheidszorg. Weet je wat de oplossing is? Dat wil niemand weten, maar dat zijn die vluchtelingen, die jonge vluchtelingen. Dat is de oplossing. Die moeten we binnenhalen. Hoe vreemd het ook klinkt, want wij hebben die nodig om daar werk te gaan doen en te werken voor al die ouwetjes die nu daar gaan komen. We hebben hier in het dorp hebben we een hele discussie over het AZC en niemand die het wil. En hij komt naast mijn huis bijna en daar sta ik ook niet op te wachten. Maar wij hebben die vluchtelingen, die hebben we uiteindelijk dus wel nodig in de economie. Als we kijken hier in Eindhoven omgeving, ASML wil hier op korte termijn 20.000 arbeidsplaatsen creëren. Wie gaat dat vervullen? We hebben al eigenlijk geen enkele werkloosheid. Dan heb je het alleen over ASML. Alle toeleveranciers, de schoonmaak, de catering, moet allemaal gevuld worden. Die telt ASML niet mee, moet er allemaal nog bij. Dus we gaan hier gewoon een 100.000 werkplekken bij creëren. Ja, wie gaat dat dan doen? Ja, daar hebben we dus uiteindelijk of de expats voor nodig, of we hebben daar de jonge vluchtelingen voor nodig die dat werk voor een deel gaan doen. Want uiteindelijk willen we wel, ASML moet groeien, want dat is goed voor onze economie. Ja, er zijn wel grenzen aan die groei. En dat is misschien dan ook even een punt. Of als je gaat groeien, dan moeten er mensen bij. Of je moet stellen, ja, wij erkennen nu dat er grenzen aan de groei zijn. De Club van Rome heeft het ook ooit gezegd. En tot hier en niet verder. Dat is wel een heikel puntje, vrees ik. Ja, absoluut. Ik zie ook nog een vraag van Jos, die zegt welke diensten zijn essentieel? Nou, ik denk vooral inderdaad, zeker bij de vergrijzing, zijn het wel zaken zoals bijvoorbeeld diensten die geleverd worden aan de mensen die wat ouder worden natuurlijk. Hè? Dus je zult uiteindelijk gewoon steeds meer ook zorgdiensten gaan krijgen. Maar ik denk ook wel, er is wel wat dat betreft echt wel gewoon een verschuiving in de economie.
door een vergrijzende samenleving. Dus ouderen gaan over het algemeen minder investeren in bepaalde zaken, kinderwagens en dergelijke. Ouderen zullen misschien wat meer gaan investeren, bijvoorbeeld gewoon in zaken om het huis comfortabel te houden. Dus er zijn wat dat betreft ook denk ik wel voor beleggers in ieder geval interessante kansen om te gaan kijken hoe gaat die vergrijzing nu een invloed krijgen op onze hele samenleving, op onze economie. Dus daarom denk ik ook interessant. Energie blijft denk ik ook wel een punt. Dus ja, en ik denk ook, je moet continu gaan kijken welke sectoren interessant zijn, welke verschuivingen zijn er allemaal binnen die economie en waar kun je als belegger op dat moment goed op inspelen. Ja, een van die dingen wat ik al zei, de baseload, kernenergie, dat betekent dus uiteindelijk uranium. Maar het betekent ook de bedrijven die kerncentrales ontwikkelen. En daarmee ook de technieken ontwikkelen. Die kunnen dus heel erg interessant zijn. Alleen de vraag is wanneer. Want we weten ook als die economie in elkaar lazert en er miljoenen mensen werkloos raken in de Verenigde Staten, gaat Europa er ook last van hebben. En dat zal zijn gevolgen op de beurs ook kunnen hebben. Want dan gaan bedrijven minder winst maken en dan gaat het omlaag. Dan is het zo dat de aandelenbeurs gaat al omhoog als de economie nog in de crisis zit. Dus die timing is natuurlijk heel vervelend, want we zien overal daar massa-ontslagen, daar massa-ontslagen. En ondertussen zie je de beurs al omhoog gaan. Ja, wanneer ga je dan instappen? Ja, daar is die software van Harm zo mooi voor. Want dan kan je zien wanneer die trend keert, want we moeten kijken naar het geld op de beurs. Het slimme geld, wat dat doet. Want dat is uiteindelijk waar die beurs mee werkt. En waar die beurs dus laat zien welke richting het op gaat. En op dit moment gaat het nog steeds omlaag in de beurs. Dus het is nog niet het moment om in te stappen. Nee. Ik zie ook nog een vraagje van Natasja. Die zegt, er zijn ook aandelen voor wat betreft Europees vastgoed in plaats van REITs uit Amerika. Nou, ik heb zelf in ieder geval weinig vastgoed aandelen in Europa gevonden die ik interessant vind. Ik kijk vooral gewoon naar Amerikaans vastgoed. Er is meer keuze. Er zijn zo'n 200 verschillende REITs. Ook REITs die zich dus specialiseren bijvoorbeeld in residentieel vastgoed voor ouderen. Ook daar kun je dus inspelen op die vergrijzingstrend, op ziekenhuisgebouwen en dergelijke. Daar is natuurlijk ook gewoon meer behoefte aan. Dus op die manier kun je daar ook wel natuurlijk gewoon een selectie maken. Ik weet niet, ken jij nog bepaalde Europese vastgoedbeleggingen? Want degene die ik ken, die hebben niet bijzonder goed gepresteerd in ieder geval, Tom. Nee, het punt is dat de Nederlandse, maar ook de Europese vastgoedfondsen, die lopen de veel grotere kans dat ze illiquide raken en dat je er dan niet uit kan. Dat is natuurlijk vroeger met Rodamco gebeurd, een generatie terug. Dat zie je bij meerdere zaken. Dat maakt het zo gevaarlijk, want die bedrijven, die fondsen, die hebben hun geld in vastgoed zitten en op het moment dat mensen dan uitstappen, dan komt daar een tekort, want ze hebben dan de belofte, ja, wij willen wel die prijs op de beurs willen we houden op die intrinsieke waarde, althans er vlakbij zitten. Ja, dat gaat dan niet lukken, want ze hebben geen cash. En vervolgens moeten ze cash maken en dan loopt de zaak in het 100. Dus daar zie je wel een probleem. Dat is voor mij het punt dat ik zeg, nou, ik vind vastgoedfondsen in Europa vind ik niet interessant, omdat je dat risico loopt. En dan zou ik inderdaad kiezen van, ga dan kijken naar die REITs, omdat daar een enorme handel in is. Men is daar al mee bezig. Ze hebben dan die belastingvoordelen, plus ook gewoon een enorme markt. Maar ook daar geldt natuurlijk van, ja, op het moment dat de economie in elkaar lazert, dan is het voor vastgoed ook lastig. En dan is het wel van belang, heeft dat vastgoed nog steeds voldoende huurders om in ieder geval de cashflow gaande te houden. Ja, daar zou je ook naar moeten kijken van, hey, is dit dan een interessant, niet iedere REIT is een interessante REIT. Nee, absoluut niet. Dus wat dat betreft is het belangrijk om het kaf van het koren te scheiden. Te zorgen dat je goed gaat kijken naar de hoogte van het dividend wat wordt uitgekeerd. Maar vooral ook gewoon naar de kwaliteit van de winst die REIT maakt. En daarom moet je denk ik wel echt heel goed gaan kijken naar de kansen die je op dat moment gewoon ziet. En wat ik al zei, ja, ik heb ze in Europa nog niet echt gezien. In Amerika zijn ook allerlei fiscale voordelen. Als je minimaal 90% van je winst uitkeert in de vorm van dividend, dan hoef je in Amerika geen belasting te betalen. Dat zijn natuurlijk een aantal voordelen die je als belegger
direct ook gewoon in je portefeuille, in je portemonnee ook gewoon ziet. Ja, ik wou wat mij betreft gaan afronden als er niet meer vragen zijn naar hem. Nee, precies. Ik wil in ieder geval ook nog even besluiten, als mensen zeggen van nou, ik vind het heel erg leuk, al die weggevers, bijvoorbeeld over de zonne-energie, bijvoorbeeld over de crypto's, bijvoorbeeld over leren beleggen. Als je in één keer alle linkjes wilt hebben, reageer eventjes met het woordje bundel. Dan stuur ik je de linkjes toe van alle verschillende weggevers die we hebben voorbereid voor deze podcast. Volgende week zijn we er weer, wat mij betreft, om donderdag om 12 uur hebben we gewoon deze live podcast. Kun je al je vragen ook gewoon stellen. Ik vind het in ieder geval heel leuk om te doen, Tom. Dus ik wil je in ieder geval ook ontzettend bedanken voor weer, wat mij betreft, een interessante podcast. Waarin we bespreken wat er op dit moment gewoon echt toe doet. En volgens mij zijn dit in ieder geval de zaken waar je als belegger vooral op moet gaan focussen. Wil je succesvol zijn, zeker in deze toch wat interessante tijd, economisch denk ik. Ik hoop dat we volgende week goed nieuws kunnen melden. Daar ga ik iedere week naartoe. Maar tot nu toe de laatste weken minder geweest. Maar in ieder geval jij ook bedankt. Heel leuk om te doen. Volgende week zijn we er weer. Gaan we dat zeker doen. Absoluut. Bedankt allemaal. Hoi.